Dit weekend ging er een groepje vrijwilligers op pad om de 141 stolpersteinen in onze gemeente te poetsen en weer goed leesbaar te maken. Het project van deze herinneringssteentjes loopt al vele jaren en verspreid door de stad liggen ze in de stoep op plekken waar Joodse Almeloers woonden die in de oorlog zijn gedeporteerd en vermoord door de bezetters. Avedan organiseerde de poetsers die alle koperen stenen weer glans hebben gegeven.